Wat kun je nou... Kijk, wat maak je hier in Den Haag? Korfballen. Ja, oké. Maar waarom? Om Special Olympics te promoten. Ja. Hoe is het om hier te wijzen in Den Haag, bij de Tweede Kamer? Super. Ja? Super. Ervaringrieker. Ja. Ja. Oké, nou succes. Dankjewel. Hoe is het om hier te wijzen, Mitte? Ja, heel goed. Ja, goed? Ja. Hoezo? Nou ja. Heel leuk. Ja. Is het alles jij wijzen in Den Haag? Ja hoor. Nou nee, Oh, dat liegen, hè? zeker niet. Wist je ook wat hier al je gebeurt in Den Haag, in de Tweede Kamer? Nee, geen idee. Nee? Nee. Een hele belangrijke beslissingen aanbieden. Oh. Oké. Ja? Succes. Ja, dankjewel. Wat kun je je voorstellen, is hij? Henk de Boer. Henk de Boer. Lief nou bij mij, houtje. Nee, ja, lief. Hoi, ik ben Dus, staatssecretaris van Milieu. Ja, kijk. Ach, dit is wel goed. Kom op. Ik ben Sjaak. Zij gaan de ballen vangen en jij moet schieten. Oh jee, ik heb mijn jas, hè. Ik ga de jas. Ik ben je lieftallige assistent zo lang. Ik ben de jas uit, hè? Ja, precies. Hey, ben je lieftallige assistent vanmiddag? Doe je met 2 handen? Ja, zo. Het is de start gemaakt. Special Olympics natuurlijk assistent. Ben je er zelf ook even bij? Of? Ja. Nee, het is hartstikke mooi dat onder andere in Sneek dit ook georganiseerd wordt. Ja. Ik ga zeker kijken. Nou, we zullen het proberen. Ik weet niet. Krijgen jullie erin? Ja, maar wel. Kijk, achter. Ja, nou. Oh jee, die wordt al uitgezonden. Erin! Ja. Kijk, zo heb ik het geleerd. Maar... Je was er niet doorheen, maar je komt wel in de buurt. Oh, dat is best goed voor de eerste keer. Kijk, u moet de bal niet zo vasthouden, Nee. want dan is hij niet sturen. Nee. Het is de bedoeling dat je hem in de toppen van je vingers houdt. En dat hangt ook van de vraag af hoe jullie geld willen verdienen met mij. Want wil je geld verdienen met de punten die ik score of de pogingen die misgaan? De pogingen die misgaan. Dan is het de bedoeling dat je hem over de bal heen kijkt naar de bovenste rand. Ja. En dan goed mikt en op het moment dat Over je... de bal heen kijken. Ja, kijk. Eerlijk behandelen als de rest. Dat zie je. Oh. Hey. Wie komt de bal met een Friesland? Ja. Hey. Ja, een beetje schrikken. Nou ja, helaas. Oké, maar wel applaus. Dit ging me ook altijd heel slecht af. Kist die meesten al hier wel? Nee, lange lijn. Is er eentje geweest dat die ken ik? Ja, Lutz Jacobi. Dat is ik de leukste. Zeker weten. Oké. Hey. Zal ik het voordoen? Ja, doe jij nog één keer voor? Oh jee, nou ga je me helemaal te kakken zetten. Hey. Zo moet het. En nu. Nawijzen. Techniek zit er wel goed Lang. uit, hè? Ja. Klasse. Maar Er is één voor, ik wil er één. ja, Alice is echt wel... Kijk, meteen de eerste. We hadden niet gezegd dat als je mist dat de inleg dan verdubbeld moet worden. En wat was dit, hè? Dat is de laatste keer. En die moet zitten hoor. Kom op. Dat vind ik wel een heel mooi einde van dit programma. Dat hij dan in één keer boem raak is. Ik Zullen ook. we gewoon gaan juichen, ook als ik mis? Dan denken de radioluisteraars dat hij erin zat. Nee, dat doen we niet. We zijn wel eerlijk. Je hebt gelijk, je hebt gewoon. Sander, dit is niet lullen, maar poetsen. Scoren. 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 Stilte. Yay! Hij doet het ook nog. Bedankt hè.